Om een item in een cel of een groep cellen te verwijderen, plaatst u de cursor in de cel of selecteert u de cellen en drukt u vervolgens op Delete. Selecteer de cellen A1 tot A2. Druk op de Delete-toets. Om uw bestand op te slaan, klikt u op de Office-knop. Er verschijnt een menu. Klik op Save. Het Save As dialoogvenster verschijnt. Browse naar de folder waarin u het bestand wilt opslaan. Typ Excel 01 in het veld Filename. Klik op Save. Excel slaat uw bestand op. U kunt Excel afsluiten door te klikken op Close.